Vlietdagen is onder andere de Kids Heroes Fun Cruise. Op de boten zijn allemaal kinderhelden, zoals Mickey Mouse en nou ja, Pluto denk ik. Ik weet het eigenlijk niet eens. Maar wij gaan kijken wat ze hebben gedaan. Harry, jullie faciliteren hier de Kids Heroes Fun Cruise. Hoe heet de organisatie? Wij zijn de samenwerkende waterschapport Leidschendam-Voorburg. En wij faciliteren de organisatie van de Vlietdagen met een aantal boten. Er komen een aantal vrijwilligers komen vanmiddag naar Leidschendam-Voorburg. Om met de poppen naar Leidschendam te varen. Zijn dat hele hippe poppen of ook van vroeger? Nou, ik heb begrepen dat het de zogenaamde Kids Heroes zijn. Een aantal die ken ik nog van vroeger, als Tom en Jerry, Buurman en Buurman en dat soort figuren. Maar er zijn ook hele hippe en moderne, tot en met een zandkasteel aan toe. We laten ons verrassen. En wat doen jullie nog meer? De samenwerkende watersport Leidschendam-Voorburg organiseert ieder jaar de opening vaarseizoen. Een opening vaarseizoen vindt in april plaats. En dat doen we steeds op een locatie in Leidschendam of Voorburg. In de regel starten we in Voorschoten, aan de Knip, de haven daar. Dan verzamelen we de boten en dan varen we in een konvooi naar een locatie dat in het nieuws staat. Bijvoorbeeld een passantenhaven die geopend wordt of een sluis die gerenoveerd is. Afgelopen jaar is de sluis Leidschendam volledig gerenoveerd en is de commissaris van de Koning de sluis komen openen. En daar hebben we een mooi feest van gemaakt. En wat voor boot heb jij zelf? Zelf heb ik geen eigen boot, maar een boot van een vereniging. De vereniging De Vlietzeilers, een wedstrijdzeilvereniging op Vlietland. Wij verzorgen zeilwedstrijden voor kinderen. Vlietland is een hele mooie plas om zeilen te leren en met name ook wedstrijdzeilen te leren. Peter, wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben reprograaf. Ik heb een grafisch bedrijf in de Binkhorst. En waarom heb jij vandaag besloten om mee te helpen? Ja, ik ben helemaal gek van water. Ik heb vroeger altijd jaar en dag geroeid bij de roeivereniging in De Laak. Helaas vanwege mijn rug kon dat niet meer. En toen ben ik op een gegeven moment naar mijn stoepje begonnen. En ik ben eigenlijk wel hard voor gewerkt om het voor elkaar te krijgen. En nou mag ik drijven. Dat geeft ook weer een gevoel van ik ben weer op water. Wat vind je er zo leuk aan om vandaag voor de kinderen je in te zetten? Nou, het is al niet de eerste keer. Ik doe het al een paar jaar. Gewoon vanwege dus de kinderen eigenlijk, de indrukken die ze hebben. Dan zie je ze een beeldmerk voorbij komen. Ofwel de poppen eigenlijk meer en stripfiguren. Ja, en dat geeft dan een gezicht. Ja, dan word je helemaal, het smelt je. Helemaal geweldig. Dus daar doe ik het met veel plezier. Gewoon even wat doen voor de kinderen. Waarom niet? En hoeveel helden komen er vandaag? Ik geloof 14. En ik krijg natuurlijk eentje aan boord bij ons. En omdat de bruggen niet functioneren nu op dit moment, heb ik gehoord. Dan krijg ik ook de burgemeester erbij. Dus dat wordt wel dubbel spannend natuurlijk. Eén pop erbij en de burgemeester. Alle twee hoogwaardigheidsbekleders. Wat wil je dan nog meer? Heel erg gaaf. Maar de bruggen doen het niet? Ja, ik hoorde dat de elektriciteit uitgevallen was. Dus bij de sluisjes gaat het wel goed. Maar bij de ophaalbruggen schijnt wat stremming te zijn. Maar ik kan daar feinloos onderdoor. Niet aan de hand. Nee, gaat allemaal goed. We hebben goed nieuws en we hebben slecht nieuws. Ja, het goede nieuws is dat we gaan varen met z'n allen. En de burgemeester gaat inderdaad naar de volgboot. Dus die gaat helaas niet bij mij. Maar volgende keer dan maar. Hè. De bruggen zijn open. Ja, het hoort zo. Bruggen horen open te gaan. Ad en Jeanette Spek, hoe lang doen jullie dit al? Dit varen doen we al 15 jaar. Met de kinderen ook? Met de kinderen. Ja, eerst hadden we de Candlelight Tour, dus dat werd 's avonds. En dan hadden we allemaal verlichte mensen aan boord. Verlichte mensen aan boord? Hadden we pakken met verlichte mensen aan boord. Of, elk jaar was er een thema, dus elk jaar was het anders. En toch Ad dan ook zo'n pak? Ja. Ad, wat vind je er zo leuk aan? Nou, het is toevallig. Altijd mooi weer. Het is gewoon, het zonnetje schijnt. Dit jaar, vorig jaar was het op een gegeven moment een heel slecht weer. En 3 uur lang mooi weer. Dus we hebben altijd mazzel. Hoe is dat mogelijk? En wie is jullie speciale gast? Vandaag de burgemeester. En welke held? En welke held? Popeye. Wij hebben altijd Popeye, want wij zijn de sterkste. En wat voor bedrijf hebben jullie dan samen? We hebben een watersportbedrijf op Vlietland. We hebben een stalling, winkel, werf. We hebben een subbedrijf erbij. We verhuren subs. Eigenlijk een compleet watersportbedrijf.
Dan staan we hier met Popeye op de boot. Nou, hoe voel je je? Ga op naar de burgemeester. Burgemeester Klaas Tiefelaar, hoe is de sfeer vandaag? Nou, volgens mij is het helemaal top, hè. Prachtig weer, veel mensen langs de kant, vrolijke muziek op het water en langs het water. Nou, de dag kan niet meer stuk, hè. En wie was jouw superheld vroeger? Ja, ik heb het vorig jaar al een paar keer verklapt op het podium, maar hij staat voorop. Popeye. Ja. Yes. De sterkste, hè? De sterkste. Ja, de meeste moet ook sterk zijn. Nee, maar hartstikke leuk. En Tom en Thierry die hier vlak achter varen. Fantastisch. Ja. Thank you.